Het zit er weer op, Kas. Ja hoor, dit was de NRM 2012. Met een geslaagde manifestatie in Zwolle. Met veel publiek, een mooie beurs. En eindelijk toch maar weer eens nieuwe kampioenen. We dachten eerst dat jaar na jaar dezelfde stallen de keuring zouden overheersen. Maar dat is dit jaar niet uitgekomen. John de Vries uit Boyle had groot succes deze keer. Die had de kampioenen en de reservekampioenen en de algemeen kampioenen bij de zwartpoten. Nou, bij de Rooijen was de algemeen kampioen op de stal van de Puttestein. Die als Vaas ook al kampioen was hier. Dus allemaal taal, ja, prachtige kampioenen. En vooral in die eindrubriek een hele mooie koeien. En ja, ik denk dat we geheel als NRM kunnen zeggen dat er ook vandaag, dat hebben we gehoord en gezien, heel veel belangstelling was. Dus ook voor de organisatie is het een geslaagde manifestatie geweest. Ik vind het iets jammer dat we er iets minder van opgestoken hebben. Hè? Vandaag hebben we allemaal dochters van stieren gezien van geïmporteerd sperma. Dat is niet de bedoeling, denk ik, van de organisatie. Maar goed, dat op dit moment is dat zo. Maar even in een snelle tijd, dus we vliegen overal maar heen om het beste te zien te krijgen. We zien ook bij de kampioenen, dat zijn Kroontwins en Shottles. Ja, dat heeft het weinig met onze eigen fokkerij niet te maken, helaas. Maar we moeten proberen dat voordeel van die goede koeien om te zetten in weer goede stieren, zoons uit die koeien. En zo proberen weer bij de mast op te klimmen. Want gisteren hebben we gezien dat het plan met de genomics nog niet zo'n succes is tot nu aan toe. Ja, hoe bedoel je dat? Nou, gisteren hebben we een paar groepjes gezien van jonge genomics stieren. Het slechtste groepje op de NRM was een stier die heeft op genomics waarde een exterieur fokwaarde van 113. Nou, dat was het slechtste groepje gisteren in de ochtend. En dat is een beetje jammer, een beetje angstig. Dat was voor nu, denk ik, de NRM-co. Bedankt. Ja. En tot de volgende keer. Dit was het commentaar van Garfield. Ja. Onze NRM-watcher. Ja, zoiets. Ja.